Hallo Big Legion en welkom bij weer een nieuwe part van Ark Survival Evolved. We gaan in deze part verhuizen met Black. De vorige keer in de vorige part ging het niet als de best, maar aangezien de save games gewoon gereset kunnen worden, via natuurlijk, kunnen we doen wat we willen. Dus we gaan het gewoon nog een keer proberen. Ik wil namelijk bij de waterval mijn tweede base maken. Dat is naast bamboe. Ik moet nog even op follow aangeven op die twee. Maar dat is naast bamboe, dus vandaar dat onze base de panda base gaat heten. Voor de rest is de game af en toe natuurlijk laggy, dat weten jullie, dat is niks nieuws eigenlijk. En let's go! Ik ben echt super benieuwd. Ik kijk er echt naar uit om daar mijn base te bouwen. En zoals ik zei, gaat het mis, dan gaat het mis. Fuck it, nou is echt de knop om qua dat. De vorige keer was het nog zo, in de vorige parts was het allemaal zo van, ik ben bang om mijn dino's te verliezen. We gaan niet al te veel gekke dingen doen. Gewoon wat voorzichtig waren we aan het spelen. Maar aangezien ik alles gewoon kan resetten, fuck it, dan gaat bij mij echt de remmen los. En dat is eigenlijk raar, maar ik neem aan dat je dat wel snapt, zoals ik in de vorige part ook uitlegde. Omdat er zoveel tijd in die dino's zitten om ze te temmen en shit, is het zonde om dat gewoon maar weg te gooien, zeg maar. Maar omdat we kunnen resetten, gooien we niks weg. Dus kunnen we doen wat we willen. En dan is dus de spanning eraf, zeg maar. Wat juist heel erg positief is, naar mijn mening. Want op zo'n spanning dat je elke keer zit van, kut, gaat het wel goed? En elke keer zit je ook niet op te wachten. We gaan hier wel langs. Vorige keer gingen we daar langs. Toen hadden we problemen met de Dildosaurus. Dus we gaan hier wel even langs. Hij heeft trouwens honger als een motherfucker. Loop eens om. Hey, Trikey, loop eens om. Trikey is echt onhandig bezig. Trikey, kom eens hier. Ik neem aan dat die Stegosaurus niet als te gewelddadig is. Trikey, kom eens hier. Waar is die Dildosaurus? Als die Dildosaurus er niet meer is, kunnen wij er wel langs denken. Oh, daar is die Dildosaurus. Ik denk dat het al te laat is. Yep. Oh, wacht. Alhoewel, de Dildosaurus heeft me nog niet aangevallen, denk ik. Nope. Omdat de Dildosaurus me nog niet heeft aangevallen, is er nog niks aan de hand. Omdat hij me nu zo aanvalt, in 3, 2, 1. Gaan Trikey en Spikey. Holy crap, hoe ver hij vliegt af en toe. Oh, stop. Oh ja, hij is gesandwiched. Wij zijn gesandwiched trouwens. Mag ik er even uit? Wow. Trikey en Spikey, ga eens aan de kant, jongens. Fucking hell. Yeah, raw meat en hide. Ga eens aan de kant, kom eens hier. Jullie moeten mij volgen. Goed zo. Helemaal prima. Kunnen wij weer op parapietje. Aangezien hij toch dood is nu, hè. Lopen we lekker hier langs. Gaan we hier naar boven. Niet naar beneden flikkeren, jullie. En geen ruzie maken met de Stegosaurus. Het zijn echt kleine kinderen waarmee ik communiceer nu. Please loop naar boven. Please loop gewoon fatsoenlijk naar boven. Rape niet meneer Stegosaurus. Kom maar, jullie moeten hier naartoe. Die Carno, waar de fuck kwam die Carno eigenlijk? Oh, dat zijn raptors. Waar de fuck kwam die Carno vandaan eigenlijk voor? Oké, ik heb geen idee. Oh, loop maar even over een berg heen. Doe maar duur. Wat? Oh, for fuck's sake. Die Carno komt echt uit het niets. Die Carno is echt de grootste homo ooit. Ik ga echt heel raar opkijken. Wat? Dat wou ik dus net zeggen. Ik ga heel raar opkijken als ze nou die fucking Carno vermoorden. En vervolgens vermoorden ze de Carno. What the fuck? Hoe de fuck krijgen jullie dat van elkaar? De vorige keer gingen jullie dood door die Carno. En nu killen jullie hem. What the fuck is er mis met jullie? Nou ja, ik vind het niet erg, maar waarom lukte dat de vorige keer niet? Oké, toen hadden jullie ook al gevochten met Stegosaurus. Oeh, jij bent er slecht aan toe, Trikey. Hoe gaat het met Spikey dan? Oh, Spikey. Spikey, hoe gaat het met jou? Spikey is ook matig te pas. Damn, die Carno is gewelddadig. Laten we het daar maar ophouden. Zit mijn Parasaur nu echt vast? Volgens mij zit mijn Parasaur vast. Oh, waarom is de muziek?
Daarom was de muziek. Dat was een raptor die dat was, met nadruk was. Maar. Ah ja, hij is vrij. Parapietje is ook vrij. Er was een raptor hier. Die is nu dood. Die ligt hier. Die trikes zijn zo OP. Oh, die trikes zijn echt fucking OP tegen raptors. Dat is echt geniaal. Hallo Stegosaurus, we hebben geen ruzie met jou. Ga weg. Pest mij niet. Laat me met rust. Stego opbokken. Dank je. Stegosaurus is echt een kutdier eigenlijk. Oh wow, zijn we aan level up? Mooi, waar is nou level up? Wat gaan we upgraden? Stamina denk ik. Kunnen we langer rennen? Lijkt me wel goed. Voor de rest, upgrades. Helemaal niks, want dat boeit me niet zoveel. Ah wel, Fans Foundation. Kan handig zijn. Denk ik. Oh ja, die bow wil ik eigenlijk ook maken. Laten we maar beginnen met de bow. De bow is handiger, we hebben ook arrows dus. Alright, trikey. Kom eens even hier, following. Spiky, following. Alright, dit is wel een hele tocht dit, hè. Jesus Christ. Oh, laggy. Lief zijn, meekomen. Is dat een raptor of een dildo? Dat is een dildo. Au. Dat zijn heel veel dildo's en ik zit weer vast tussen de Trikey en Spikey. Ze hebben gewoon 3 dildo's vermoord. In een fractie van een seconde. Jullie zijn echt goed. Hey, hier was mijn baseplek. Dit was precies... Oh my god, wat een lag. Kim, rustig. Dit is mijn baseplek. Die staat perfect zo. Oké, ja, blijf staan. Trikey en Spikey, kalm. Doe eens rustig. Het is helemaal following. Zij zijn echt OP. Ik ben zo blij met hun, hè. Echt awesome. Eigenlijk zou ik nou even de game moeten afsluiten, aangezien we er zijn. Zonder al te veel scheuren. Kijk, en zoals ik zei... Oh god, is dat een Carno? Dat is een Carno. Yippie-ka-yay. Een Carno. Maar in ieder geval, dat was Bamboeland. Dus vandaar dat ik hier Panda Bay zou gaan maken. We gaan even de foundations plaatsen als het dan misgaat. Sjoes. Als het al misgaat, dan doen we het wel opnieuw. Foundation. Doorframe. Dat hoeft eigenlijk nog niet. Ceiling ook niet. Walls is wel handig. Hadden we al doorframe bekomen. En even kijken. Foundation op nummer 6. Base builder met black. Tweede base builder met black eigenlijk. Maar dat is niet echt een categorie bij ons. Alright. Ik zal even kijken. Zoals ik zei, ik wil natuurlijk mijn base hier opbouwen. Dat lijkt me een goede plek. En dat was de bedoeling om... Hier de deur te maken. Hier tussenin. Het probleem is dat we dan eventueel moeten snappen. En ik hoop dat dat werkt als ik hem zo bouw, de foundation. Dat is een mooie stevige foundation. Dat ik dan hier kan snappen, maar dat kan ik niet. En wij kunnen niet hier zo naar boven lopen. Dus ons deurplan is een beetje verneukt nu. Dat is kut. Dat is heel kut. Dat was niet de bedoeling. Maar ja. Maakt niet uit. We kunnen ook vanaf hier de waterkant de ingang maken. We kunnen hier namelijk langs lopen. Zo langs de waterval. En dan hebben we hier. Dus als we naar buiten komen vanaf de deur zien we dat. Dat is ook wel cool. Dus dat is ook prima. Dan zetten we hier wel een fence neer of zo ooit. Als we zover zijn. Ik hoop alleen dat we dit eraan kunnen snappen. Maar dat kunnen we ook al niet snappen. God damn it, game. Ik had beter kunnen opslaan, toch? Dan had ik hier een save game kunnen terugzetten. Iets wat je kunt doen is demolishen. En je krijgt al wat terug, maar niet compleet de hele vloer. We hebben veel... Tenminste, denk ik. Wel. Het is een wooden foundation. Nee, zie je, krijgt wel wat terug, maar niet alles. Dus, dat is kut. Maar ja, het is even niet anders.
Even kijken. Dan maken we de foundation... Nee, fuck off. Maken we de foundation een stukje kleiner. Als ik de foundation nou hier neerflikker. Zo aan de waterrand. Dan is dit onze deuringang. Die komt dan daar. Even kijken. Zo. Dit kan wel. Dat zweeft zelfs. Oké. Okay. Dan hebben we dus hier. Dan is het zo dat als we naar buiten komen. Dan staan we hier. Ook goed. En dan moeten we alleen dus hier naar platforms kunnen neerflikken. Nou, deze kan ik demolishen trouwens. Oh, you're dehydrated. Goh, ik zit naast het fucking water. Als het goed is. Heb ik genoeg van een foundation? Ergens. Nog niet. Oh, ik mis fiber. Wow. Eén fiber. Eén hele fiber. Oh ja, ik moet nog even mijn water fixen. Tintoberry fiber, dank u. Craftables. Foundation. We hebben dus één foundation verloren. Ik wil dat, volgens mij tenminste. Kan gebeuren, boeit niet zo heel veel. We gaan even hier water in. Even drinken. Ik was dit trouwens smerig water, maar... Doe maar. Even kijken. Ja, we hebben nou 4. We hadden er 6 mee. Nou, nu hebben we er 5. Flikkeren we dat aan neer. Dus we hebben hier onze ingang. Met een doorframe en shit. En dan de rest komt allemaal hier. Mooie, mooie plek zo. Lijkt mij een mooie panda base. Even kijken. De muren. Ik vind het jammer dat je geen muren kunt hebben met ruiten erin. Zodat je echt naar buiten kunt kijken van hier. Dat zou fucking cool zijn. Naar mijn mening. Maar misschien zijn die er ook wel. Ik heb geen idee. Ik ga in ieder geval hier de doorframe neerflikkeren. Die wall daar. Dit laat ik even open. Puur omdat ik wil weten of er nog een keer een window komt. Als er een muur komt met een window. Is het natuurlijk cooler om hier een muur met een window te hebben. Dus. En tuurlijk, die kunnen we eigenlijk wel verwijderen naar die taap. Maar voor nu doen we het even zo. We hebben in ieder geval wat muren staan. We hebben een plafond. Maar dan moeten we even naar onze dino's toe. Hier gezellig staan. Heb jij nog dingen mee? Ja, je hebt een ceiling mee en een standing torch. Die andere heeft ook standing torches mee en ook van wat onderdelen. Een pillar, nog wooden walls. Een simpel bed, is belangrijk. Een wooden sign, is ook wel belangrijk. Pillars, ik weet niet wat ik ermee moet. Ik heb geen idee. Dus dat wordt nog interessant. Pillars daar, ceiling, mag wel even daar. Oké. Okay. Lopen. En het was bijna nacht en dat is kut. Het bed. Ik denk dat we het bed hier neer donderen deze keer. We maken een grotere base natuurlijk ook. De houten base wordt een stuk groter. Dus op zich. Alhoewel, als we binnenkomen. La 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 la. Komen we binnen en dan is het natuurlijk fijner om hier gelijk de kistjes te hebben ofzo. Fuck. Kut. Ik kan hier eigenlijk een spawnplek maken. Maar ja, dat wil dan nog niet. Ceiling erbovenop, dat sowieso. En ik vraag me af of we hier een foundation kunnen plaatsen. Dus ik laat dat nog even open met de muur. Met de rest van de muren eigenlijk ook. We gaan even de sign plaatsen. Belangrijk onderdeel van onze base. En die komt hier te staan. Oké. Okay. Panda base. Enter. Blacks. Wacht. Blacks panda base. Blacks panda base. Zo. Accept. Awesome. Blacks panda base. Cool, cool. Oh, kut. Nou alleen nog meer hout en shit verzamelen. We moeten altijd springen om naar binnen te komen. Dat is ook echt geweldig. Als het goed is heeft die ene ook nog een door mee, dacht ik. Dan met deze zijn dan. Ja, daar. Een door. Storage box, standing torch, standing torch. Ik heb heel veel standing torches meegenomen. Die wil ik eigenlijk ergens bovenop donderen. Gewoon om de hele berg te kunnen verlichten, maar daar moet fuel in, dus ja. Op het algemeen gaan we dat toch niet doen. En nu zijn we te zwaar om onze eigen base in te komen, dus dat is wel kut. Misschien maak ik nog een tweede deur. Dat is eigenlijk ook nog wel slim.
Gewoon als we door kunnen bouwen met foundation, dat ik hier nog een tweede deur maak als een soort escape plekje of zo. Wat doet 9? Ah, oké, okay, dat is wel cool. Kunnen die pilaren ook gewoon ergens neerflikkeren, maar we kunnen bijvoorbeeld ook pilaren hier in het midden zetten. Voor ondersteuning of zo. Hm, is niet slecht. Even kijken. De deur wil ik erin hebben, dank u. 8. Mooi, de deur zit erin. Dat is ook wel iets. Wat hebben we nog meer? Storage box. En heel veel van die standing torches. We flikken hier wel even een storage box neer. Ik ga ervan uit dat we door kunnen lopen straks. Dus vandaar dat ik nog niet alles erin gooi. Simple bed. De wooden pillars zijn we op het moment nog niet nodig. Wooden walls ook niet. Dan moeten we eerst andere dingen hebben. Standing torch even niet. Dat was het denk ik voor even. Ik denk dat we het meeste gewicht ook al kwijt zijn. Ja. De deur open. Kijk. De panda base. Even de standing torches pakken. Meneer flikkeren. Ook al doen we er niks mee nogmaals. Maar gaat om het idee. Ik kan ze ook hier neer flikkeren. Dus dat is ook wel cool. Oh. Je glijdt echt heel snel hier vanaf. Dat vind ik slecht. Godverdomme. Ga naar boven. Nogmaals, ik verlicht ze niet, maar het is wel, wel cool om eventueel te zien als ze wel verlicht zijn. Dan is gewoon onze hele base verlicht, dus dat is ook wel cool. De deur gaat eigenlijk onhandig open. Ik hoop dat daar ook nog een foundation geplaatst kan worden, maar ik heb geen idee. Ik wil eventueel nog een muur eruit slopen of wat dan ook. Het komt allemaal goed. Die Carno is daar nog steeds bezig. Ja, dit ziet er wel fucking awesome uit, eerlijk gezegd. Dit is een mooi uitzicht ook. Ik vind het echt een awesome uitzicht. Zo met die waterval. Die Carno die heel dichtbij is. Die goddank doorloopt. Het is eng als die opeens ronddraait, naar mijn mening. Dat vind ik echt kut. Maar we hebben hier dus al een kistje. Dus dat is ook goed. Eventueel gooi ik daar mijn wood ook nog in. Oh, dat past niet. De height wel. De height is ook wel belangrijk om te houden. En voor de rest, als ik terug ga naar mijn dino's. Oh, die Carno staat echt aan de andere kant van het water. Foute bitch. De trikey heeft niks meer mee. De spikey heeft ook niks meer mee. Oké. Okay. Blijven jullie hier staan? Denk het wel, hè? Lijkt me een goed plan dat jullie hier blijven staan. Samen met Parapietje. In elkaar mijn beesten defenden. Prima. Oké. Okay, ik ga heel veel bomen kappen. Oh god, ik schrok me de pleuris. Omdat het ding opeens dichterbij kwam. Maar dat is een trike die aan het vechten is met een Carno. Maar die Carno heeft gewonnen. Maar ik ga dus heel veel bomen kappen. Niet de bamboe. Of de bamboe. Of de bamboe. Zullen we uitspreken. Maar gewoon normale bomen. Voor heel veel wood om foundations verder te maken en onze base wat verder uit te breiden. Want hij wordt een heel stuk groter dan onze beach base. En ik wil eigenlijk zo snel mogelijk een bed erin gooien, zodat we sowieso een spawn point hebben. Ik hoop dat jullie er zin in hebben. En ja, ik zie jullie zo weer over een half uur voor mij en over 3 seconden voor jullie. En dan zijn we dan bij een iets verder uitgebreide base. Hold for options. Nee, dat hoeft niet, die mallish. Ik heb hier een pillar in gegooid, aangezien dit nog breder kan. Dit kan deze kant op met foundations. We hebben gekeken wat naartoe kan. Het kan niet verder deze kant op, helaas. Dus ik heb hier een muur geplaatst en eventueel hier komt de deur. De tweede deur, zeg maar. En aangezien dit deze kant op kan, hebben we hier weer 4 foundation plekken, zeg maar, om elkaar heen. Gooi ik hier ook een pillar neer. En komt dus daar de deur. Eventueel het bed daar. En dan moet er ook nog een trap komen naar de tweede verdieping. Want ik wil ook een tweede verdieping erop bouwen. Dat lijkt me tenminste wel fucking cool. Dus ja, we hebben nog veel te doen. Ik moet nog veel hout sprokkelen. En we gaan even Parapietje gebruiken om hout te sprokkelen. Oh, Spikey is level up trouwens. Volgens mij Parapietje ook. Niet. Yep, ze zijn allemaal level up. Access inventory.
Even kijken, wat is het belangrijkste voor de jongen? Movement speed is langzaam bij een melee damage, HP. Ik weet niet, movement speed, dat gaat echt met 4% omhoog. Dat is echt kut. Hij beweegt echt niet snel, maar... Ja. Hij moet nog een major berry hebben. Hij heeft echt weinig voedsel voor dat. Dat is kut. Even kijken, spiky. Wat gaan we bij spiky upgraden? Movement speed, melee damage. Melee damage. Tuurlijk, melee damage. Nog meer damage. En daarna ook al een keer HP trouwens. Ben jij ook level up? Nope. Trikey is niet level up. Oh, arme Trikey. Allright, we gaan er vandoor op parapietje. Ik neem ook vanzelf wel een keer... Oh, for fuck's sake, jongens. Laat parapietjes los. Altijd hetzelfde met jullie. Oh. Maar ik neem ook vanzelf wel een keer de mislukte kip en mislukte haan mee. Alhoewel, die staan eigenlijk ook wel goed... Bij de andere beest. Okay, stop. Blijf staan. Niet veel lopen. Anders trek je aandacht. Ongewilde aandacht. Allright, ben jij nu al vrij genoeg om te rijden? Yep. Oké. Okay. Waarom is je water? Ik heb geen idee. Ja, we gaan eens even boompjes hakken. Dit is toch een aparte boom trouwens. Even cool. En we kunnen ook het hout in parapietjes stoppen. Dus we kunnen er nog meer meenemen ook. Helemaal ideaal. En van zo'n boom haal je heel weinig wood. Zo het schijnt. We gaan al deze bomen even slopen trouwens. Die rots hier ook. Dan hebben we meer overzicht. Dat lijkt mij om extra een goed plan. Dus tenminste die zonde van de bomen. Die een stuk mooier zijn dan de bomen waar we de hele tijd naartoe keken. De palmachtige bomen. Maar ik vind het niet slecht. Ik weet dat we honger hebben trouwens. I know. Maar mijn character moet zijn bakjes houden. Moet niet janken. Kijk, nou kunnen we tenminste wat meer zien. Dat is wel een verbetering. Gaan we even naar deze drie bomen toe. Gaan we die nog even omhakken. Hij vreet echt veel major berries. Ik heb op een gegeven moment niet genoeg om ons parapietje... te voeden, dus dan ben ik ook nog mee bezig. Maar dat doe ik allemaal gewoon in eigen tijd natuurlijk. Maar voor nu ga ik even laten zien wat de bedoeling is met de base. Heb je tenminste een indruk? Want het base bouwen in de game is best wel awesome. Helemaal nu het wel goed werkt. Is het natuurlijk helemaal awesome. Oh, daar hebben we een dildosaurus. Gaan we even lopen? We gaan wel even lopen. Parapietje blijft maar even daar. Alle bomen slopen. Op zich is dat aan de ene kant doms, zegt men. Vooral in de bossen. Als je echt in de bossen bent waar de raptors en shit zijn. Mooi, we kunnen een nieuwe maken. Waar de raptors en dergelijke zijn, dan is dat is het dom. Zegt men. Omdat de AI pathing, dus zeg maar hoe ze lopen en dergelijke. Hoe ze nadenken over hoe ze moeten lopen. Die schijnt nogal dom te zijn. Dus... Vandaar dat men activiseert eigenlijk om de bomen te laten staan. Maar, ja. Onze AP gaat trouwens naar beneden, I know, omdat we honger hebben. Ik heb vlees, maar ik heb nog geen kampvuur hier, dus. Dat is pech voor mijn character. Dan gaan we eventueel dood. We vallen toch ergens dood waar we genoeg dingen hebben of kunnen respawnen. Dus. Eens even kijken. Craftables. Foundation. Oké, we hebben genoeg wood. We moeten alleen thatch en fiber hebben. Nou, fiber heb ik hier nog. Maar niet genoeg. Thatch wel. Moet heel even naar een bosje toe. Gelukkig spawnen die voor onze neus. Dank u, fiber. Hallo, parasaur aan de overkant. Gezellig. Oh, we hebben nou ook... Nou gaat het snel. We hebben geen drinken en eten. Dat is niet meer. Oh, niet naar het... Niet naar beneden, niet van het water af. Hebben we genoeg water? Of misschien hebben we nog iets meer. Zo. Kijk aan. Wat een methode, zo niet dan. Maar nou kunnen we in ieder geval een foundation maken. En die kost het meeste. Foundations zijn het duurste om te maken. Walls en dergelijke zijn... dat is 40 wood. Een foundation is 80 wood. En thatch is 10 in plaats van 20. Fiber is 15, 7 in plaats van 15. Dus dat scheelt echt zo'n belachelijke hoop.
Maar die kunnen we daar neergooien, zoals ik zei. Dus dan kunnen we hier een nieuwe doorframe maken. Dan kunnen we hier naar binnen. En dan hebben we toch eigenlijk onze tweede ingang. Het enige kutte is dat die rots af en toe een beetje buggy is. Maar anders kunnen we gewoon naar boven lopen. Nou ja, naar boven, iets hoger. En eventueel gooi ik deze deur alsnog eruit. Ik weet het niet. Op zich is het ook wel fijn om twee deuren te hebben, denk ik. Maakt niet zo heel veel uit. Mij maakt het tenminste niet zoveel uit. En ja, hier kunnen we dus ook nog foundation plaatsen, zoals ik zei. En dan komt hier dus een pillar. Die kan ik wel even plaatsen trouwens. Even overgooien. Pillar mag daar naartoe. En die pillar die komt... Nadenken, hier kon ook nog wat geplaatst worden, dacht ik. Foundation. Dus die pillar die komt hier. Als ondersteuning, want hier komt dus een muur. Want daar kunnen we sowieso niet in bouwen, want dan zitten we in de rotsen. Maar hier kunnen we wel verder bouwen. Dus vandaar die pilaren, dan kunnen we daar omheen lopen. En is er toch nog stevigheid in onze base. En voor de rest, ik weet dat ik hier food heb, hè? Raw meat. Maar dat is niet gezond om te eten, zeg maar. Want dan gaat onze HP naar beneden. Maar ja, we zullen zien, we hebben nou in ieder geval food, dus gaat HP weer omhoog. Ik vind het allemaal best. Thatch daar naartoe, fiber daar naartoe, wood daar naartoe. Nog meer wood daar naartoe. Flint eventueel. Ik heb hier momenteel nog maar één kistje. Ik moet heel veel dingen verhuizen. Allemaal nog, want ik heb nog heel veel dingen natuurlijk in een andere base liggen. Waaronder heel veel fiber, wat we hier eigenlijk echt weer opnieuw moeten zoeken. Maar dat komt allemaal goed. Ga ik allemaal in mijn eigen tijd doen natuurlijk. En ja, in de volgende part zullen jullie denk ik al wel een redelijke base zien. Ik ga aardig wat foundations al leggen. En eigenlijk misschien al beginnen met de trap voor de tweede verdieping. Want het lijkt me wel fucking cool om hier boven de rotsen op zijn minst uit te kijken. En dan hebben we hier echt een fucking awesome huis. Dit is dan echt, naar mijn mening, de beste plek om een base te hebben. Naast een fucking waterval. Naast water. Dus als we eventueel een irrigatiesysteem willen hebben. Wat ik op zich nog wel wil hebben, dan kunnen we eigen water hier gewoon tappen. Ook al is het hier naar links duiken en klaar, maar... Voor het idee. Voor de rest is het allemaal een beetje beschut. Het zit achter de rotsen. Er komen niet echt veel dino's, dus... Op zich lijkt me dit de beste base en helemaal qua uitzicht. Dat uitzicht is zo fucking awesome. Maar ja, ik hoop in ieder geval dat jullie een leuke video vonden. Er was wat minder geknip in. Het was heel veel gewoon verhuizen en shit natuurlijk. Maar ja, dat hoort er ook bij. En ja, nogmaals, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als je het leuk vond, vergeet niet even te liken. En ik hoop jullie weer te zien in de volgende video. Later!